Ik ga uit naar Portugal daar. Maar mijn ouders die kennen meestal in Portugal. Ik heb wat technische dingetjes voor hun en dan moet ik even van hem uitzien. Also, ich gehe nach Deutschland. Und du mit deiner kurzen Haare? Dus als er nou een vriendin had is, dan kreeg die ex-studie betalen. Ja. Oh? Hey, ja, Rit? Spietig Marije. Ik val op kwartier. Ik weet dat ik nou populair ben. Maar ja, ik ben vrij en dan moet eerst maar eens opnieuw, hè. Ja, je hebt me wel ook griezelig missen. Als spinnen weg. Ik denk trouwens dat de Elsjager best wel missen zal. Hoi. Oh, als het de duivel haast. Waar is hier de duivel? Moet ik Henk? Henk van Zelf. Hey, staat die camera hier ergens? Elske en ik gaan zo even filmen. Henk, wat is filmpje? Ja, iets over studenten die in het buitenland gefilmd hebben. Oh cool, Giel filmt nooit in het buitenland. Ik hier net dacht dat ik hem zo missen zou. Hij is zo lief. Ik dacht dat ik een flirter weer. Die heeft een maskers van hem maken. Ik ben in de wolken van Diana. Ik mis haar zo, maar ja, dit week gewoon een mooie kans. Ik ben gek op vliegen. Later wil ik echt piloot worden. En mijn onkel in Portugal kon me helpen broeken. Dus nu zit ik hier. Wat vind je ervan dat een hartje boer is in Portugal? Goed. Waarom? Daarom vind je het goed. Dank je wel voor Kepi. Nee, je maakt een groot boer. Ja. Was later ik boer worden of is het dan? Wel boer. Ja? Agora passo a ligar água. En wat voor squal is dit? Don Juan II. Die naam komt van een koning die ik in Santarém wend heb. Kruimentaal? Ja. Engels en Portugees. Is Nederland mooi? Ja, maar die blonken vind ik zo mooi. Portugal heeft het net eens. Kent het zozeer? Wat betekent dat? Wat dan onwend wist. Wat ik ontwaan ben? Ja. Ik wil het filmpje. Ik zal je nog even een vakantie houden, maar eerst maar eens wat helpen op deze borkerij. Misschien moet ik letter maar Diana mijn boer worden of zo. Ik mis haar best wel. Jelle zit nog bij familie in Portugal, hè? Maar ook misschien een meidje. Dat mansje is zo allemachtige technischheid. Die had mijn treintjes ook weer in de war gekregen. Alles opnieuw ontsluiten. Dus daar was toch niet met dwaan als het alleen nog thuis bent. Met treintjes, bradje. Ja, nou, al ik harder is dat mooi. Ja, dat zou je hem vooral niet gaan snappen. Nee, vanzelfs net. Lietse pen. Hé jongen, wanneer doen we dat spultje met die S en die M? Pardon? Ja jongen, hier is nog net helemaal klaar. En Giel had goed zijn er net zelf mijn jongen niet meer wachten dat ik thuis ben. Dus dat kennen we een paar dagen door hier. Ja, nou, we hoorden net op Giel, daar was hij om dat S en M aan te kennen. Het leek me vrij simpel om dat zelf gewoon te sluiten. Wat is dat voor S&M? Dat soort toch weten wel het ding. Nou, een mooi rietsel. Hartstikke van rietsels. Mijn familie had me zo'n beetje het hier al aan het rosleept. Ik ging een druk schema. Het is misschien maar beter ik, want dan gaat de tijd wat vlotter. Hoe mooi en hoe oors het hier alle heerlijk is. Hoe groot het vakantiehuisje van mijn onkel en tante ik wie. Hoe luxe en rijk als ik jullie leefje. Maar in Holland zit ik heel tijd nog bij Diana. Ik heb een kapitaal een sms gestuurd. En ik kan stadig gewoon wel zin om mijn huis staan. Nog even terugzetten en de kop in de wind dus. Hoor ik je maar eens met mij, Diana. Misschien kunnen we Jerk wel borkje. Nou, u Jarret zal naar Duitsland te studeren. Ja, dat had ik jet. Hadden er wat zin in? Nou, dat was alle prekken niet. Uw Sietske die had hem behoorlijk motiveerd. Het zal alleen nog wel verschrikkelijk stil worden in een huis. Ja, lekker resters is bedoelen. Nou, trouwens, dat zal ik wel wat afvallen. Straks met het pensioen en zo. Pensioen? Zal je maar mijn pensioen? En dit café Een dan? pensioen, een soort van hotel. Maar je boppen romte genoeg. Dan moet je dat ik broeken, toch? Ja, wat nou? Dat is geen grap. Jongen, waar willen we het gaat daar? Je is misschien kloten te beleven. Het is net alleen nog van vakantiegangers, maar ik van permanente bewenning. Ja, permanente bewenning. Waar kan dat betalen? Nou, gewoon mensen die krijgen dus stiepen voor. Er is altijd wel een patsie of zo. Paten, denk ik. De keet vol paten. Ha, of een blijf van mijn leefhuis. Of van die figuren die boppen wijnen en onder zitten te soepen. Nou, die rennen in elk geval net voort. Nee, dat is weer. 3 times!
I want her. Hé Elske, ga je mee? Kom op, we moeten filmen, kom op. Beat it. Hé, Elske! Elske! Beat it on. Ik kom samen. Pak nou de spullen vast. Ik kom samen. Oké, u parcours. Kom op, we moeten draaien, hé. Ze verwachten ons zo. Ik kom samen. Henk, schrik ons maar niet maken. Lijkt me beter als ik gewoon even alleen met Elske ga. We moeten even goed met haar praten. Net zo lekker tussen hem, hè? Nou, bepaald niet, nee. Lijkt me beter dat ik gewoon eventjes met haar ga, snap je? Ja, tuurlijk. Wij gaan mij te filmen. Kies mij naar dit. Ja, goed idee. Dat was wel mijn idee, ja. Door. Vet mooi. We are in. Party. Ik in net, maar ik ben nog groot in de wang. Maar wij kunnen denk ik gewoon helpen, maar die kant. Dan kies de huis helpen met het filmpje. Ja, dat doen we. Goed idee. Ja. Een horen keer liep ik niet beter. Letter. Een horen keer liep ik niet beter. Oren keer? Er komt helemaal geen oren keer. En, zette je hem die pensioenplan nog terug? Ja, vanzelfs ben. Maar het er hartstikke druk mee. Nou, en hoeveel mensen verwacht zie je hem je dan? Ik kan van alles wezen. Vakantiegangers en mensen die het misschien wat langer blijven. Alcoholisten en asielziekers. Oh, dat bedoelt hij zelf. En Giel. Nou, ga doe die nog maar stil, Jaap. Doe best heel stoer beter. Ik ben hartstikke stoer. Deze man is wel ongesteld als mentor. Oh. En als mentor zegt hij ik wil onstellen, Tank. Dat is een goeie. Denkst toch, Roerke? Oeh, bier. Nou maar voorzichtig worden. Let het denken nog maar aan Jaap. En het denken om mij. Dus, Mux, wat houdt dat in? Mux is een crossmediaal platform waar vanuit de NL, van de Noordelijke Hogeschool van Leeuwarden. Wat is crossmediaal? Daar maak je gebruik van meerdere soorten media. Dus internet, televisie, radio, maar ook print, dus affiches en dergelijke. En wat voor dingen zenden jullie dan uit? Nou, allemaal verschillende onderwerpen hebben we eigenlijk. Sommige gaan over muziek, maar zo hebben we dus afgelopen 1,5 jaar zijn we bezig geweest met Mux Coach Europe. Er zijn een paar studenten die gaan er met z'n allen reizen door Europa heen. En zo andere culturen leren kennen. We zijn vandaag in Stockholm in het metrostation en we gaan eens even een kijkje nemen. Shut up. Je zult je nu waarschijnlijk afvragen wat Mux Goes Europe doet in een metrostation. In Nederland is het één grote grijze bende, maar hier in Stockholm is het wel anders. Maar hoe doe je het dan met slapen dan? Ja, slapen moesten dat ter plekke regelen. Dus het is met 9 man, een beetje met aanbellen, ding dong. Hallo, kunnen we hier blijven pitten? Je krijgt de deur voor je neus dichtgeramd. Je krijgt nou ja, goed 9 van de 10 keer nee te horen. Wat doe jij hier? Dit is mijn vriendje. Niet? Jawel. Echt? Ja. Vertel, hoe komt dat? Nee, je moet eerst vertellen hoe gaat het met al die nieuwe linkers. Oh, super. Ja? We need a place to sleep. Anybody? Ik pas ook niet met z'n 9 in. Dat is wel lekker warm zo, jongens. Excuse me, do you have something for us? If you want to. Good. We gaan vanavond niet dood, jongens. Ja, en op een gegeven moment moesten we zelfs een iglo bouwen. Oh! Hey, kap eens even, man. Tijd om toch maar naar bed te gaan. Ik krijg het niet af. Bekijk het onderwerp, nou, dan gaan we daar snel meer informatie over zoeken en dan gaan we daar een leuk item van verzinnen. Hoe kun je nou bij Mux komen? Vanuit mijn studie. Communicatie, multimedia, design. Hey Petje jongen, kijk eens even of er wel wat visjes zitten, want ik geloof er geen flikker van. Oké. We houden mee op, hier zitten ze ook niet hoor. Hey, ik stel van terug.
Oké, doei. Ja, doei. Hey, ik en Nick, jij was vlucht dus met Maasie. Hé Elske. Stel nou dat ik naar het buitenland zou vertrekken. Zou je me dan missen? Als jij dat wil, dan leg ik me daarbij neer. Maar ben je dat van plan dan? Nee. Waarom vraag je het dan? Ja, gewoon. Gewoon. Henk, wat is er? Nee, niks. Ik vroeg het me gewoon af. Jij bent jaloers op Jorrit. Oergeustig. Nou, dat vind ik dan ongelooflijk dom van je. Ik? Jaloers op Jorrit? Dacht het niet, maar jij, je bent zelf jaloers, of niet dan? Bullshit! Echt, ik vind het superleuk voor hem. Ik jaloers, hoe kom je erbij? Hoe ik daarbij kom? Dat zie ik toch aan je? Je baalt als een stekker dat Jorrit straks weggaat. Ja, natuurlijk baal ik daarvan. Jorrit is een goede vriend van mij en ik vind het niet leuk dat ik hem straks heel lang niet zie. Dat is toch niet zo gek? Nee, dat is niet gek, nee, maar net bij mij zei je heel wat anders. Als jij het wil, dan leg ik me daar weer neer. Nou, dat zegt mij toch genoeg, Elske. Je mist Jorrit meer dan je mij zou missen. Doe normaal, oké? Ik heb schoon genoeg van dat eeuwige Jorrit voor jou. En ik heb nu schoon genoeg voor jou. Ga jij maar lekker uitjanken bij Jorrit, ik ga weg. Henk, doe nou even normaal! Henk! Ja, nee, die blauw-groene. Nee, die blauw-groene met die groen-blauwe, daar. Nee, uw gele die had hem altijd... Jammer maar een stukje was. Nou, dank je. Uw gele had hem altijd op de eerste, dat ga ik zongen. Ja, maar dat is de laatste, want dan had je hem nou omdraaien. Is Elske thuis? Nee, hier is mijn Jorrit in de stad. Nou, dat is rap. Rap, hoe dat zo? Nou, krijg de verkering uit met Henk en al op een flutter met Jorrit. Kering uit? Ja, ze hebben krijg vette ruzie aan en nou is de verkering uit. Maar ik zeg te lang aankom meer. Dat had ze net verteld. Nee, dat wil ik wel houden. Maar ik denk dat ze nog steeds gek is met Jorrit. Wist je, dat heb ik altijd nog gedacht. En eerlijk zijn, Jorrit past ik vol beter bij haar, vind ik. Ja, dat vond ik stiekem ik al, hè? En nou helemaal, maar die erfenis. Erfskip? Wat is dat mooi? Nou, als vriendin van Jorrit kun ze toch mooi mij profiteren van dit geld. Elske is ik net gek, hè? Oh, zo bedoeld. Oh, die Elske. Denkst je? Nou, ik zou het wel weten dat ik haar weer. Dus die Elske die zal wel dacht hebben, dit is mijn kans. Ja, ik weet het niet, maar ik denk dat er wel achter zitten kan. Ja. Nou, we zijn maar rekenen dat ze hard en wies genoeg binnen. En eerlijk zijn, hè. Ik ga leren dat je hem Elske mij profiteerde zien je door een nieuwe train. Ja, toch? Ja, en dan doe de centen een beetje op stiekem opzoeken, zeg. Ja, dan komt dat geldje toch nog even om. Jongens, waarop met die rabberij? Dan liet dus Jorrit dat alsjeblieft zelfs uitziekje. Ja, dat zei ze nog wel, maar dan komt er iemand door een hodemut op, die brengt hem de kop op erin en die neemt me de centen uit. Ja, sok naast hek. Ze binnen het alle jullie kan ons als daar hier, hoor. Nee, dan was net zo stoken, hoor. Oh, dat mag zien, nest. Hey Henk, hoe gaat mijn gesprek? Net zo goed dus. Ik ben zo stom geweest. Hoezo? Ik heb het uitgemaakt met Elske, maar dat was niet bepaald mijn bedoeling. Ik dacht dat ze Jorrit meer zou missen dan mij en nou, toen riep ik dat ze maar naar Jorrit moest gaan. Nou. Damn! Hey, kan je even zitten? Was wat drinken? Nee joh, laat maar. Maar zit net zo druk maar zo Jorrit. Hij is wel oké. Ik denk net als de gunstig op mijn wijze maast. Ik bedoel, wij zijn toch een goeie vriend. Wat moet ik nou doen? Ik heb geen idee of ze me nog terug willen en ik durf er dus nu echt niet onder ogen te komen. Wist? Henk bedoelde het net zo. Hij had het altijd door die. Hij vindt die hartstikke leuk, echt weer. Hij is gewoon bang dat hij die zo lang missen moet. En dat snap ik wel. Dat ga ik nou al, maar Giel. Na 2 dagen en dan sjuk hem weg. Hoe zit het nou tussen Jim? Want je zit net als te flirten de hele tijd. Nou, ja, ik weet het net. Zeker vind flirten wel leuk. Maar mijn Giel? Hij is wel heel lief. Ja, ik mis hem eigenlijk best wel. Wat is dat? Giel. Ah, verrassend. Mag ik lezen? Oh, wat schattig. Ja, maar daar gingen we naartoe, hoor. We gingen naartoe Henk. Het zei dat er de spiet van hier. Hij wordt net uit meidje. Hij heeft is wel vet leuk. Het gier echt net zo lekker tussen knuis.
En weet je wat het is? Hij moet gewoon ophouden met het Jorrit-gedoog. Dat had zelf ook niet heel goed vinden. Precies. Ja, ik zit er echt net door die te zeuren. Nee, maar het komt goed. Nou, zou je denken? Ja, vers. Iets ziek het die vers op. Ah, waar zou dat weten? Giel. Wat? Een S en een M. Nou, spoorwegen en marine? Ziek. Misselijk. Zuurtjes. Mensjes. Zeikert. Meekes. Sukkels. Minkukkels. Soepen. Malken. Elske. Hey Elske. Hey. Nog even praten? Ja, Henk, laten we praten. Doe maar, spreek maar. Oh, weet je? Eigenlijk was wel een beetje spijt van laatst. Ik weet het, ik had niet zo jaloers moeten doen en bovendien, nou, ik heb zelf ook een beste vriendin. Maar ik was gewoon bang dat je toch voor Jorrit zou kiezen, hè? Dat je hem meer zou missen dan mij. Ja, dat was gewoon stom van me. Sorry. Echt. Nee, Henk. Het was nog veel erger dan dat. Jij dacht dat ik om dat geld terug naar Jorrit zou gaan. Dat dacht jij, of niet soms? Het hele dorp heeft het daar inmiddels over. Ik moest het van mijn eigen vader horen. Omdat je een beetje jaloers bent, dat is dan nog tot daaraan toe. Maar om geld, Henk? Ik ben toch verdomme geen hoer? Wat denk je wel niet van? Zo roepen de anderen telkens. Alsof ik dat leuk vind. Ja, die lui die geinen ook maar wat, joh. Geinen, noem je dat? Maar intussen zit jouw beste vriendin mij uit te horen in opdracht van jou. Wat bereik je daar nou mee? Weg vertrouwen, weg samengevoel. Proberen dat gevoel toch terug te krijgen, vind je ook niet? Nee, Henk, dat vind ik ook niet. Dat samengevoel komt nooit meer terug. Niet tussen ons in elk geval. Wat maar een man. Ja, nou ben ik blij. Nou ben ik blij. Ja, Dus ja, die. Ja, die. En misschien. Ja! Hij doet het. Die gele, dit ziet er net toch? Dit ziet er net toch. En Els niet ik nog de stoort om Hilton zust. Ja, net volgens mij dus het hele dorp. En ik begreep er echt niet van, want ik heb het je niet verteld. Ik dacht dat ik nog wel goortjes tussen Henk en mij. Alleen nog Henk wist het. En in die letter, jij ik het van mijn eigen heid. Wist ik dat. Ja, als zo ik vol slijm voor die gingen, dan nog hoefde ik dat jild niet. Ja, maar het is correct als mij zo'n vluchterspeeltje. De ene zei Elske doet soms een gek, de tweede zei Elske doet gek, de derde zei Elske is gek. En nu zegt uiteindelijk 16 gekkenhoers. Ja, maar daarom had ik zo'n hekel aan Rabje. En Henk, daar was ik wel zo van. Die jongen had echt mijn hertbrutsen. Die jaren maar roddelen in. Steltje rotzakken. Hé, maar stond denk ik zelfs net gisteren rabbelen. Ja, eerst maar ziet hoe het zit. Ja, gewoon niet. Ik heb nou echt zo missen. Auf Wiedersehen. De stoker en de machinist, die hebben de trein, die hebben de trein. De stoker en de machinist, die hebben de trein gemist. De stoker en de machinist. Ja, du bist da, du bist da, du bist da. Ja, du bist er al. Ja, nee, bist te laat, Oké, herkansen, dat mag ik, dat geven we. De stoker en de machinist, die hebben de trein, die hebben de trein. De stoker en de machinist, die hebben de trein gemist. Hey! Ja, goed! Ja. Godzijdank, nou. Wie maakt dat, die komt dus? Die was je bus. Nou, maar hier door dit. Hier als een grutskopjes waren. Nou, wat denk je? Giel komt er al aan. Jongens. Jorrit gaat alleen naar Duitsland. Hè. Elske gaat hier naar mij. Nee. Klopt. Ik moet hun excuses nog aanbieden. Sorry, we hadden vol aan het stoken geweest. Het spijt me echt. Echt, sorry.
Zullen we even een goed woordje doen? Bij Elske. Echt, ik vind het zo lullig al, Ger. Oké. Mijn trein zit hier, hè? Even een petritie zo sluiten, even muziekje en je diert. Ja, jongen, die verrekte geel dit te zeuren, wie maar wacht je? Je maar mooi, maar de SNM van de West. Ja. Het is altijd feest. Ja, ja. Tuut, tuut. Hey, hoe is het, Brecht? Wist je wat de SNM is? Jongens, mag ik even wat zeggen? Ik denk dat wij ons excuus aanbieden maar aan Elske. En hij kon Henk en aan Jorrit. We zitten te rabbien. Hij roddelt de wereld in holpen en dat hier net mat. Is het vergelijkje met de stoker en de machinist? Oh, dat is het! De SNM, de stoker en de machinist. Krijg. Ja, als je... Jaap weer de stoker en Oen en ik vonden als machinisten dat maar wakker mooi. Dus wij hadden als jurken wat opstookt. Ja, het is krijgt dus met trein, als het vuur te boord opstookst. Dan gaat de hele boel in de fik. Brood, jongens, er is brood! Ja, brood. De stoker en de machinist. Oh, kom eens, huis dit in de brood. Kom hier! Ja, hoor ik. Kom maar erin! Jelle! Jelle, dat is een grapje, toch? Die trets is wel verkeerd aansluit. Ik zei net, het serum. Dat was die blauw-green, die green-blauw aansluit. Hij kan altijd naar bezig in de show nemen.